Goeie, het is waasje 28 januari. Dit is Bient. Mijn joen aan tafel Theo Cupers. Hij had een originele brief schreeuwt door een 12-jarig jonkje die letter president van Amerika worden is. Johan Adema, hij vertelt hoe het kind dat Friesen 2,5 uur per nacht minder sliepen als de rest van Nederland. En Klaas de Jong, hij is de producer van de bioscoopfilm oer Michiel de Ruiter. Even genieten. Ja, Klaas, een Hollywood-achtige film, zo lijkt het wel. Allereerst, dit is de trailer. Wat maakt deze film voor jou zo bijzonder? Nou, eigenlijk wel heel speciaal, omdat wat zij jullie al begonnen binnen. Het is wel een soort jongensdream om nou dit kleed te hebben. Het is wel een hele lange voorbereidingstijd geweest. Oké, hartstikke mooi. Praat aan ze verder. Al jaren leier in het archief van Tresor, maar no pas kamer onder het jocht. Een brief van de 12-jarige Franklin D. Roosevelt onder de Frieske Siebrand Fontijn van Haas. Ja, hoe kwam deze brief nou eigenlijk boven wetter? Nou, dat is eigenlijk puur toeval. Puur toeval, ja? Ja. Vertel. Ja. Nou, ik weer op zoek naar brieven voor een project dat we dit hier doen. En wij hebben, nou, ik denk wel 10.000 brieven. En dan ben je. Maar waar lezen die al hier in het depot van Tresor? En die ben al hier wel in catalogus en beschreven. Via een database ben die al hier te benaderen. Nou, dan zie je nog brieven. Ja, dan vind je dus al, ja, maar ja, dan op een gegeven moment voel mijn eigen op het woord Roosevelt in de beschrijving. En toen dacht ik, nou maak ik even naar het depot en dan maak ik eens even wat verder van. Want je dacht van, dat zil toch net? Ja, dat toch niet, dat toch? dacht ik wel. Ja, je dacht van, dit is de Amerikaanse president wil ik in. Ja, dat dacht ik. En dat weet ik zo. Ja, want wanneer het moment dat je realiseert, ja, dit is Franklin Delano Roosevelt, doet hij 12 jaar weer, dit is zijn hongerschrift. Op het moment dat die brieven dus hier maakt. De eerste naar de depot daar, de helft de al van nou ziekje. En ik hier even een schrikmomentje, want deze omslag die is vrij liet, smel. En de meeste omslagen die hebben het formaat van een A4. Dus hij weer helemaal in de doos naar de onderkant. Ik denk, nummer 94 mist. Dus weer, nou ja, dat wordt maar een 10 seconden. En ja, ik denk, hij weer helke maar uit. Nou, dan gist hem dus iepen slaan. En dan moeten dus de mofjes maar even om. Even om, ja zeker. Dus even een plechtig moment. Ja, het is het Boudewijn Buug moment. Het Boudewijn Buug moment. Ja. Maar ja, dan komt dit er dus uit. En dan zul je direct al, tenminste nou vrij direct, zit hierop dus aan de heer Fontijn from Franklin D. Roosevelt, Hyde Park, Dutch County, New York. Nou ja, dan nog even googlen en dan zit al gauw dat hij binnen is in Hyde Park, New York. Ja. Nou ja, dan is dat hem dus. En ik keer het. En wat valt je gelijk op, had je dit joggen? Nou, een geweldig mooi handschrift. Het lijkt wel een kalligraaf. Zo mooi. En een jonkje van Tollewier. Want hij had dit schreeuwen op het moment dat hij dus nog lang net bekend weer. En wat zit erin? Nou, er staat in, ik kan wel even de onderhef even voorlezen, want daar wordt eigenlijk de inhoud van het gerust pad al verklapt. Hij begint met, Dear Mr. Fontijn, it was most kind of you to send me all those stamps. Het gaat door postzegels? Het gaat door postzegels. Want Franklin D. Roosevelt die een postzegelverzamelaar. Ja. Wat je zegt, jonkjes van Tollewier af ze voetballen. Nou, in Amerika tonden net diensten, wat ooit misschien basketballen. En postzegels samen. Ja. Even voor de mensen die het net weten waar het is Franklin D. Roosevelt wie. Hij was president van Amerika van 1933 tot 1944. Hij was president in de oorlogsjaren. En waar ik een fragment van hem en dan verklaart hij Japan, de oorlog. Since the unprovoked and dastardly attack by Japan on Sunday, December 7th, 1941, a state of war has existed. Ja, want Theo, kist in deze brief dan ik al een beetje onder het hongerschrift zien dat we hier maar de toekomstige president van Amerika te krijgen? Hè? Ja en nee.
Het is wel een heel mooi handschrift. En ja, ik ben geen handschriftdeskundige. Maar ik heb wel bedacht van hij is wel heel fatsoenlijk in die brief. Het is voor een jonkje van Tollewier. Ja, op een gegeven moment zei hij van... I was pleased when I saw what was in it. Would you like to, if I sent you some of my duplicates? Nou, welk jonkje van Tollewier docht zulke fatsoenlijke dingen? Ja. En wat is er bekend over die Frieske familie Fontijn in Haas? Nou, de Frieske familie Fontijn, wie je krijgt als de familie Roosevelt in Amerika, wie dat mensen die geld heen, die hun fortuin maken. De Fontijn wie een doopsgezinde familie, die in de 18e eeuw vooral doopsgezind mochten net in overheidsambten, dus die zochten het vaak in de handel en dat hebben ze die en die ben gefortuneerd rekken. En ik denk dat daar een mogelijkheid lijkt dat ze ook al getroffen hebben. Prachtig verhaal, dank. Ja, oké. De leerlingen van de VMBO-squallen De Diek in Ljouwen, die mooien naar de simmer een uur langer op bed lezen blijven. Want de squallen die wil een zogenaamd bioritme-rooster invieren. En is dit maar de tweede squallen van Nederland die dat docht. Achterliggende gedachte is dat pubers beter presteren als ze maas langer uitsliepen kunnen. Johan Adema, ja, je weet alles van sliepen. Wist ik dat maar. Ja, is dit nou het ei van Columbus? Nou ja, het is wel zo dat we eigenlijk al een tijdje uit onderzoeken weten. En maar hersenskins zitten we er wel duidelijker in dat die pubers, dat sliepen, dat verskoot. Dat heeft ik maar een bepaalde hersenstof te maken zien die eigenlijk wat langer uitbloot. Dus dan ben je jongens langer wekker. Het heeft ik wel wat mooi gedragspatroon. Hè? Dan denk ik aan de iPads en alles wat blauw locht in het model, de moderne telefoons. Maar die hersenstof die begint steeds wat later te werken. Dat is de stof melatonine. En doordat ze later in slaap vallen, maar wel meer slaap nodig hebben als volwassen mensen, krijgen ze slaaptekort. Ja. Dus voor een deel, zoals dat ik opvoedingstechnisch wel opvangen kennen. Ze moeten gewoon gauw naar bed. Dan moet je nog naar bed, maar dat lieten de meeste pubers zich net onderleunen. En sommigen heb ik echt, omdat die stof ik echt langer uitbloot. En dan lezen ze lang wekker. Dan kom ik in een soort visieuze cirkel te zitten. Van ik wil eigenlijk sliepen, maar ik kan niet sliepen. Plus nog langer wekker. Maar in wezen hebben ze dus, als ze een uur of in slaap vallen. En ze hebben nog een hele uur. Hè, want dat stiet wel voor de pubers. Want dat is het grote probleem. Ze krijgen slaaptekort. Is het handig om ze maar eens wat later naar squallen in te laten. Ja, maar op bandjes hoeven ze dan om jou wat zien beginnen matten. En de rest van de weken pas om nog een uur. Ja. Ja, is het vooral voor pubers gewoon heel erg belangrijk? Nou ja, en dan komt tot dat stukje ontwikkeling van de hersenen. Als er slaaptekort heerst en er is toch al zit in een levensfase waar de emotionaliteit volle gevoeliger is. Nou ja, en we weten al dat we als volwassen mensen, als we slaaptekort hebben, nou ja, dan laat de prikkelbaarheid wat sneller emotioneel, wat slieperiger, wat concentratieproblemen. Dan neemt het hele pakket bijvoorbeeld wat toch erg onhandig is om dat op squallen te volle te hebben. In een levensfase waar het er al wat meer is. Ja, dan is iedereen niet een goud waar. Hoe lang zoen ze ongeveer sliepen, matten, pubers? Dat nog een heel. Hing het een beetje al waar ze zitten. In de late pubers, dan gaat het op een moment de adolescentie. Dan kiest naar 8 een heel. Maar dan zit het boven de 20. Ja. Maar steeds maar in die range van hier 15 tot zo'n een uur of 10. En dan jochen een heel. Oké. En wij als volwassenen, hoe lang moeten wij sliepen? Zo'n 8 uren. Minimaal? Ja, maar dat is het gemiddelde. En dan heeft natuurlijk altijd lietse uitzonderingscategorieën aan de botten komt van mensen die echt bewezen jochen uren nodig hebben. En mensen die, en de hele grote uitzondering die mij zoals uren taak kennen. Ja. Ik heb wel gezegd dat als het te lang sliepst, dat het echt heel ongezond is. Ja, nou ja, dat is eigenlijk wat een onbekend punt. Maar in mijn werk in huisartsenpraktijken komt eigenlijk soms ik mensen zien, dan die sliepen te volle. En dan heeft vaak mensen kunnen hebben protostress, dus ik moet wel goed sliepen in plaats van ik moet wel meer wat ontspannen om of wat de stressreductie te doen. En dan kun je net een sleep vallen. En dan is hier betiet op bed en dat gaat een paar weekjes goed en dan soort het biologisch centrum nou daar sliep genoeg aan. Dus dat blijft maar wat langer wekker. Dat wordt een frustratie. Die frustratie gaat er nog een leven leiden en dan is de geboorte van sliepklachten en de beleving daaromheen van ik moet toch goed sliepen is gauw ook leren. Maar dat is inderdaad een punt wat in de praktijk wel redelijk vaak voorkomt.
Ja, want Doos is natuurlijk maar de film. En die het nou correct de première het West. Hè? Ik kan me vaststellen dat je voor een dag van de première... dat je dan even wat minder goed in slaap komen kunnen. Ja, dat klopt wel. Dan gaat er echt wel een extra glasje wien bij. Om dat te bevatten. Dat helpt? Dat helpt bij mij ook zeker, ja. Ja, alcohol helpt dus. Ja en nee. In de beleving helpt het zeker. En uit dat onderzoek, we vriezen dan wat oren minder sliepen en zo. En dan uit datzelfde grote onderzoek komt ik naar voren dat de beleving omtrent alcohol helpt voor sliepen. Ja. Maar eigenlijk net, want de kwaliteit van sliepen wordt eigenlijk al bij één glas ontoonbaar wat minder. Nou, in het incidenteel moet je net de grote punten van maken, maar structureel, als de sliepmutsen structureel broekt worden, is dat wel een punt. Want de kwaliteit van sliepen blost minder is minder de diepte in. Dus het herstel is minder. Bijvoorbeeld wat alcohol doet, het maakt het wat duf. Maar ja, dat lichaam wil wat eruit werken. Dus dan krijg je een minimale ontwenningsfase, heel voor de nacht. De hartslag wil minder diep zakken. Dus bij een gewone diepe sliep kiest je echt goed herstellen. Dus dat die hartslag wat minder, dus de sliep zat onder oppervlakte. Ja. Bij een merkte ik wel eens dat. Nou, dan heeft hij wat dronken, goed sliept, maar de kwaliteit dat was maar eens wekken, maar is niet echt goed uitsliept. Nee. En de droomwereld heeft bloos meer onder oppervlakte zitten. En hoe zit het dan, want je zou niet kijken dat we dat onderzoek hebben, dat die Friesen dus minder sliepen als de rest van Nederland, 2,5 uur per nacht minder. Ja. Hoe kan dat nou? Ja, ik weet niet, ik heb dat onderzoek nog eens even besjongen, want dat kom ik natuurlijk... Ik ken net dagelijks Limburgers op spreken horen, maar die beleven de sliep wel volop meer. Maar wij hebben er wel een handje van om... dan heb ik het wat meer over de werkpraktijk. Hè, van we beginnen op bed, maar we doen nog even alle wasken in de kosten en we zetten de wasmachine nog wat aan. We beginnen wat langer terug. En we zijn misschien wat langer, hè, het zuidelijke deel van de bevolking, die lieten jongens toch wat meer deelgeleden. En wij blijven vaak jongens nog wat langer actief. En als het wat langer actief is, ja, dan gaat dat ten koste van een aantal slieporen. Ja, en wat zijn dan de risico's daarvan? Nou ja, de risico's op lange termijn, kwart eens een keer sliepen, dat is ik vaak de boodschap, moet je er nou net zo'n punt van, want dat hele sliep moest er een punt van maken, dus dan wordt het alleen nog minder. Maar als structureel te kwart sliept, ja, dan herstelt het minder, er wordt stressig en dan wordt je vatbaarder voor stress. Het jouw structurele vermoeidheidsklachten. Kun je trouwens zeggen dat wij het belang van een goede nachtrust een beetje onderschatten? Ja, dat denk ik wel. Ja, eigenlijk al vanaf de jaren 50, 40 van de vorige eeuw ben we structureel minder sliepen gaan. En we hebben Boeim eigenlijk wel wat berichten. We zijn eigenlijk voorbij de Boeim gaan. Oké, en we dus hebben gauw wat meer sliepen. Jongens konden de jongen wat deelgeleden letten. En dan kreeg die melatonine langzaam in de hersenen worden. Dan kreeg deze fase en nou meer en we dat we terug in moeten. En dan dit en dat. Dan krijg je kwart sliep. Oké, nou aanstaan dus eerst bient uitzien en dan gauw op bed, zou ik zeggen. In Kimswet maar ze haar een beetje zwargen over het waar van morgen. Want Hudde Wien, dat kind de reis net broeken. En onwaar al hier en al net. Ulkje Smits rekken kwart in haar baan als serveerster kwijt. En meldde haar toe als vrijwilligster bij het Grutte Pier project. En nu is ze een van de droomende krachten op het warp. We zijn wat in het project roegelen totdat ik geen werk meer hier. En dan kwam Peter Harders van Dwarpsbelangen bij ons langs. En die had een team vanuit het dorp samengesteld om te komen bij de peergroep. Ik reed net zo volle nacht, want ik denk, nou, het zal al hier wel. Maar toen zei Peter, ik is gewoon wel vrijblijvend een keer langskomen en just maar. En ja, het enthousiasme van de peergroep sprutst me samen. Dat ik dacht van ja, hier wil ik wel graag een mooi werken. Jongens, is het verhaal duidelijk waar we staan en wat we gaan doen? Ja. We beginnen hier met de kaartverkeer. En 10 uur dan gaan we los. Dus we zijn al druk om te voorbereiden. En we hebben tevens kunnen meesten, als ze in bezit binnen van het intrederbewijs, nog even naar de pleert staan. Die is haast klaar door de bouwgroep. Dus het is een gecombineerde, nou je kunt van alles wat aan. Dat hopen we aan zo gauw mogelijk ophangen te kennen. Zo gauw mogelijk. Dus die staat een boekje kleer staan? Nee, ik ga die aanleiding doen en daarover die en daarover die. Ja, heel mooi. Dat ze net weer terug hoeven. Komt wel steeds dichterbij, dus u merken wel van we moeten al hier even puntjes op de i zetten, maar eigenlijk is het heel voorspoedig. Dus, en we hebben een soort willen. Het is heel gemoedelijk. We doen het machinaal, dus dat is leuk.
beginnen vanuit het dorp. Wij inwenden 600. Dus we zijn nu al op 300 vrijwilligers die zichzelf inzetten hebben voor het evenement. Nou ja, we merken wel dat we zijn het in het begin wel symbolisch van het moet een olievlek wezen die steeds groter wordt. Maar weet je nou ook maar jaren wordt het wel steeds groter. En ja, wij denken wel dat 1000, maar komt het erbij 1400 wel haalbaar is. We zitten maar snel even heen, dacht ik. Met het hele gezin? Met het hele gezin en hij de mem en nou, wat vrienden. Okay. En ik speel hier even mooi, dus hartstikke leuk. Nou kijk, ik heb in Kimswerd gewoond, we wonen nu in Harlingen en ik wil het gewoon meemaken. En ik heb er natuurlijk alles over gelezen. Het lijkt me een enorme happening te worden. Dus, en een happening van jaren, want volgend jaar is het weer en het jaar erop is het weer. Dus ik wil het meemaken. Zo, dan ben net een vrouw van jou en dat is... De werkwijze van de peergroep is vertrouwen en loslaten. Is het theatermaatje gaat om mij elkaar rond te creëren. En net over het ego, ik maak maatje wat ik maatje wil en ik moet het al je bedenken, dus moet ik daar voortdurend mee bezig wezen. Juist op het moment als het loslist, creëert ruimte voor andere mensen om creatief te wezen en om zonder scène en zonder goed of fout dingen op tafel te gooien en dan ontstaan de mooiste ideeën. Dus ik lees er net zo volle wekken mee van. En doordat hun het zou beleven, viel je het zelf ik zo. Ja, die hebben mij daarop blow je enthousiast. Een cadeautje voor het dorp. Absoluut. Maar ik vind ook een cadeautje dat Kim het zo mooi over erachter staat. En dat iedereen zijn inzet toont. En dat je het gevoel hebt dat met elkaar. Dat is echt prachtig. Hey Miranda, hoi. Ja, en we hebben vrijkaartjes verloten voor deze vaststelling. En Tineke Reitsma en Tara de Jager, Jim in de Lokkigen. Van Jim lezen er montejoen bij de première kaartjes kleer bij de Kassa. Hij maakt het een heel soort los. De film over Michiel de Ruiter, die het van morgen in de bioscopen te zien is. How the hell did they get there? Ja, de Ian vindt het een film, een verheerlijking van het kolonialisme. De oorzocht Michiel de Ruiter als een echte held. Het is dus een van de grootste Nederlandse films eer. Mijn kostprijs van 8 miljoen euro. En hij is geproduceerd door een Fries. Klaas de Jong, welkom. Klaas, hoe sjost jou eigenlijk hoor, Michiel de Ruiter? Zou het betocht hebben, dat is gewoon een nationale held. En die had ervoor zorgen dat wij Nederland nog als soevereine staat hebben. Maar is het voor jou persoonlijk ook een held? Ja, ik vind wel, wij hebben de research nadien en alle aspecten bestudeerd. En ja, dat we hier wel een man die boven de partijen staat en in uw film offert zichzelf ook op om een burgeroorlog te voorkomen. Dan vind ik wel dat het een held is. Ja. Is dat echt het punt van, of ben er nog meer punten waarvan zoals van ja, dat springt er voor mij echt uit? Nee, ik vind dat laatste vind ik maakt het wel iemand in. Natuurlijk had er van alles nog wat die die man het een heel actief leven gehad, maar dat laatste vind ik toch wel echt een held inderdaad. Ja. En dus moest er een film komen? Ja, dat is kind zo, ja. Ja, en dat idee komt bij Dijwoord, toch? Nou ja, dat is wat de nemers en een idee. Het Michiel de Ruiter, ja, ik dacht, daar zit wel een film in. Daar krijg je nog geen Nobelprijs voor, denk ik. Maar uiteindelijk, om het dan zoveel te krijgen, dat is wel een heel toer, ja. Ja. Maar hoe dicht loopt deze film bij de werkelijkheid? Behoorlijk dicht, ja. Er is heel erg op gestudeerd en er zijn al je professoren interviewd, de biografieën binnen lezen. En wat we vooral die hebben, dat vind ik erg interessant. We hebben een hele oude brieven lezen tussen Johan de Wit en Michiel. En ook tussen Willem van Oranje en bijvoorbeeld Willem Treijen, de stadhouder. Die een groot fan van Michiel de Ruiter. Die wat de zeilslagje na, wat Michiel de Ruiter die. En dat bracht dus wel op het idee van, hey, die Willem van Oranje is een interessant karakter, want die idolaat van hem. En uiteindelijk had hem, hij moest van het toneel verdwijnen. Vanwege de op letterleeftijd zijn Willem Treijen die aan de macht kwam. En die moest Michiel lozen, want die was populairder dan Willem. En dat is wel een interessant aspect van drama. Ja, zeker. En dat wordt natuurlijk in de film weer extra dik omzetten, toch? Nou ja, goed. Het is film. Ja, bij mensen geen documentaire dan. Nee, precies.
Nou is er zelfs kritiek, want hij werd lieerd onder slavenhandel. Dat onderwerp komt eigenlijk net onder water in de film. Oude Manje, nevens mij, wie de première in Amsterdam. Doen we direct protesten. En dit wie even niet nice. Met spandoeken demonstreerden maandag zo'n 40 mensen tegen de film Michiel de Ruiter. Ze deden dat bij het Scheepvaartmuseum in Amsterdam, waar de film in première gaat. De actiegroep is tegen de heldenstatus van de zeevaarder uit de 17e eeuw. Ja, doet het je wat eigenlijk, dit? Kritiek? Vind je dat vervelend? Nou, nee, ik vind het denk ik een vorm van kritiek. Ik kreeg toen het in de perskamer, zo 2 weken geleden, kreeg al je sms'jes en WhatsApp's, wat een geniale marketingstunt het weer. Dus, maar dat weer net zo. Nee. Dus dat houdt alleen nog maar een hoop publiciteit natuurlijk. Tuurlijk, je kent de lucht op maar het is misschien wel vervelend dat er mensen staan te protesteren. Nou, alle wollen, volle winter weer net. Dat moet mij nog net echt heel erg eerlijk zijn. Nee? Ik vind het wel heel jammer dat de Michiel de Ruiter giet worden. Het thema is toch wel vrijheid van meningsuiting. Dat ik het Michiel de Ruiter hoor. Het is toch wel een PM's die vinden dat wij onze hele cultuur en onze hele douane en handelen aanpassen met de wat gaat uiteindelijk maar een groep om jouw mensen te kennen. En dezelfde mensen die achter de Zwarte Pieter discussie zitten, die vinden dat wij dus al je aanpassen met aan die jouw mensen en misschien met 100 mensen, maar ja, ik vind dat voor mij hoeft dat niet. Nee. Ik vind het onzin. Toch is het onzin. Nou goed, we kenden even zelfs van de orenfilms, van de scheepsjongens van de Bontekoe, van de Hel van 63, de jongens van de Chameleon. Maar deze film, ik zei het in het begin ook al, een beetje Hollywood-achtig. Dit is toch wel van een hele orde, zal ik het. Ja, nou ja, het is ook een gigantische voorbereiding gewoon. Alleen nog de casting, wie al Jelly met 300 acteurs en binnen 58 rollen in de film. Dus het vergt een minutieuze voorbereiding om zoiets te doen. En want dat een hele kwartier was die al uit Jan. Ja. En maar Doop is producent, maar Doop is volle meer als alleen nog maar het financiële gedeelte. Hè? Want dan ben je alle dagen op set, toch? Ja, nou, producent is natuurlijk moeilijk woord om uit te lezen, want iedereen noemt zich producer. Maar wij beginnen in principe over de ontwikkeling van het project, we beginnen over de financiering. Daar begint automatisch de marketing en de promotie eigenlijk al in dat stadium. Dat wil vast verwerken in het project op zichzelf. Dat is de Frieske Joop van Ende. Dat er binnen worden. En dan produceren. En wij hebben wel, ik doe het aan mijn oor, wij zijn wel de signatuur dat wij altijd op de set binnen. Ja. Wij controleren alles. En ben wel een van de weinigen die het doen, misschien wel de enige. Ja, maar dan lijst dus zeker op het wetter. Dus maar wat we niet kijken zeggen, die beelden van... Ja, wij lezen daar gewoon... dat best overal en ergens. Maar dat komt echt voor dat het inderdaad te scheppen omdat men een detail stoort aan het beeld. Of dat is meestal aanhoust, dat soort activiteiten. En dan corrigeert de regisseur? Nou, dat hoeft net. Wij praten de jongens over en dan zullen we beelden wat we opnomen hebben. En dan proberen we natuurlijk de inspiratie uit te halen. Nou, het is een hele grote film. En het is echt net boeteloon, hè? Toch? Om deze film nog te promoten. Ja, Joert is een team van ons in München en wij zitten vreed in Londen. Dan hebben wij daar screenings voor distributeurs. We zitten op Berlijn en we hebben screening in L.A. Over het algemeen gebeurt dat bij de meeste Nederlandse commerciële films. Wij nemen dat geen commerciële films, maar publieksfilms. Omdat films in Nederland nooit commercieel binnen. Omdat er altijd geld bij moet vanuit de subsidie. Maar eigenlijk de Nederlandse films zijn redelijk succesvol in het buitenland. Dat is heel weinig bekend. En dat komt dan bij zulke Amerikaanse koppen. Hè. En ze synchroniseren overal. Nee, dus daar heb je er geen les van. Nee, prachtig. Nou, mooi verhaal. Ik wens jullie in ieder geval een heel soort succes. Mooi de film Michiel de Ruiter, zat ik zei, van morgen dus te zien in de bioscoop. Heren, tegen dank. Ons A4. Morgen ben we de verzels weer. Dan onder oren omtekend van de succesvolle Frieske band Div. Oh ja, en morgen, dan valt er ook weer sneeuw. Als je er mooie foto's en filmpjes van maatje kennen, mail ons die dan daar. Dan zullen we ze misschien snel in bind. We zijn benieuwd. Nog een hele gezellige joen. Dag.